Goedenavond samen. Vastelavond, Pielhazen en Pielazennen. We zien live in de uitzending. En we zien erachter de politiewagen aankomen. En dan zien we zo ons eigen grote optocht. We gaan beginnen hier van dit af. En het is een van de mooiste en grootste optochten van hier in Limburg. Het schiet wel een heel erg mooie te worden. Dus we zien erg gespannen. Ja, daar is je dan Pielazen en Pielazennen, waar we zo lang op zitten te wachten. De optocht van 2018 met vuur op onze Prinsenwagen met de complete raad van 11. Vorst erop, die dit jaar van zijn laatste jaar bezig is. 5 jaar heeft hij de kaart getrokken. Op een geweldige manier, dat zullen we ook niet gewoon vergeten. Met het trio van 2018. De schitterende wagen, daar komen ze aan. Mensen, kom weer aan! Hey! Hashtag muziek wel in handen! Komt er niet! Jongens! Leon, Ja? kan het niet halen? Wat kan halen? Kan het halen? Dat hoeft niet. Ik ben goed gelukt. Ja, het is net Daar komen ze dan aan. Het trio van 2018. Daar zien ze komen. Vuur op. Met de rood. Dit kachel op de douwen. Maar daarachter komt het trio dan aan. In het midden. Onze Prins Roel de tweede. Met zijn adjudanten Leon en Jules en Vorst erop in het midden. De complete rond van 11. Het is een schitterende wagen, is het. Echt een hartstikke mooie auto is het. Fantastisch. Geweldige schik hebben ze. Het stroolt er vanaf. En ze draaien dit jaar ook echt aan de knoppen en ze lopen vuur op met vastelavond. Hij is niet groot als een prins. Niet groot van stuk, maar geweldige daden heeft hij. Het is net kleine motors. We hadden het gehoord. Daar stond ze. Het geluk stroolt er vanaf. Dit maken ze ook goed met. Geweldig mannen. Hartstikke mooi. Ja, ja, daar gaat hij weer. Daar was hij dan. Met Vos, Rob en de 2 adjudanten Jules en Leon en onze prins. Onze grote prins Roel de Tweede. En gevolgd van de SRV-mannen, daar komen de Hazen. De club van prins Roel en Jules. Goedemiddag jongens, je bent te laat. Dat zien ze ja, daar komen de Hazen. Hebben een eigen strijdlied, hebben ze. Geweldig mooie groep. Dik 30, 40 man zien ze. Allemaal verkleed als heeske. De oeren steken recht overeind, je ziet het. Ziet er wel geweldig mooi uit. Ja, ja. Ze gaan achter prins Roel de Tweede aan. En dat zullen ze wel de hele vaste avond doen. Daar zien ze ook voor de SRV-mannen. Door komen de Hazen. Met kinderen en alles erbij. De hele familie loopt met. Jongens, geweldig. Bekjes ook. Schitterend. Ze hebben ook nog een hele mooie wagen meegemaakt. Een SRV-wagen, zoals we die vroeger kenden. Die door de straten van verder liepen. Dat is allemaal niet meer. Maar hier, in 2018, hebben ze hem weer van stal gehaald. En gaat hij maar vuur op in een optocht. Door komen ons Hazen. Allemaal in de kleuren van blauw en wit. Zoals de SRV-wagens vroeger waren.
Je kunt ze nog wel terug in de straten zien vroeger. Dat doen boodschappen doen nog toen. Met de opkomst van de supermarkten zijn ze allemaal een beetje weggevallen. Maar hier in 2018 zien we ze weer voorbij komen. Toch komen de hazen. Hier nou de MSK Sint-Petersbanden. Ik zei het al, die vanaf hun oprichting al meedoen. En de optocht is eigenlijk niet geen optocht als zij er niet bij zien. En daarachter komt Harmonie Euterpe. Ook zij vanaf 1939, schrik niet, 1939. Geven die al achter de présence, geweldig. Zij spelen natuurlijk ons alle Venneruisse liedjes. Het is wat carnaval. Mooi, heel erg mooi. Klein, groot, allemaal verkleed als kabouter. Zo, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Hallo, familie van de prins zie ik. Ja, we zien de echte familie van de prins. Dat is Echte familie van de prins. woord dat we zien, toch? Ja. En hoe zijn jullie op dit idee gekomen? Ja, doordat we zo'n schone grote prins hebben dit jaar. Daarom. Oké. En schroefelen, hè? Schroefelen. Jazeker. En waarom doen jullie schroefelen? Ja, hij doet ook niks anders dan de hele dag schroefelen. Oh, dat is uw vak. Dat is die vak, ja. Oké, dan helpen we maar een beetje vandaag. Ja, dat gaan we zeker doen. Oké. Hoi hoor. Met prins Roel de Tweede. Dat is ook niet al te groot van stuk. Maar nogmaals, niet groot van stuk, maar geweldig in zijn daden. We hebben zeldzaam zo'n goede prins gehad als dit jaar weer. Dat zeggen ze dan wel elk jaar, dat weet ik. Ik ben de 85 prins geweest, dus zijn ze er nog altijd. En elk jaar is er weer een betere. Maar ik moet wel zeggen, ik heb Tissen al vanaf vorige week vrijdag metgewakt. En die doen het geweldig. Echt, die doen het echt geweldig. Dan komt de familie aan. Ook kleine familie loopt er met. Allemaal mooi verkleed kabouterpacks gedaan. Zelfs de kleine hebben al een baard. Ja, geweldig is dat. En dan zie je er een stuk verderop zitten, want de kleine groep ziet er weer voorbij komen. De scouting van de Pielspeurders. Want prins Tren, dat is op hier, dan gaat hier de scouting, hier naar Wier. Dat is Trennen van de scouting. En dan zie ik dan in de verte de jeugdprinsenwagen aankomen met Tren. Prins Tren. Ook een heel erg mooie wagen. Ik zie hem nog van afstand, maar het is een schitterende wagen. Als ik dat verliep. Guusje als volksvuur op. En Tren zit er in het midden samen met zijn adjudanten. Ja, geweldig jongens. Rood van Elf erbij, de dansmarietjes erbij. Eén feest, één heel groot feest. Ja, en dan hebben ze wij vieren de Ruisse hazenwissel. Wij zien op proef vanaf. Op proef vanaf, en dat kun je ook zien. Ze proeven er de goeie van. Ook de mensen die aan de kanten staan, mogen metproeven. Geweldig, heerlijk. En dan krijgen we de Spurribuk uit Oelderen. De slagwerkgroep MV Ons Genoegen uit Oelderen. De Harmonie van Varen. Je kunt het huren, het zien bijna professionals, zo goed zien ze. Ze zetten ook hier de zaak op stelte. En ze maken de weg vrij voor de jeugdcarnaval in Oelderen. Met prins Kevin, die er boven voorbij zit. Hartstikke mooi. En hartstikke chic. Geweldig Oelderen. Ziet er wel schitterend uit. Hier lang geleden hij Oelderen al de muk, de Spurribuk. Maar daar zijn ze van afgestapt. En tegenwoordig hebben ze een zeldzame mooie notenvocht.
Jeugd Carnaval Oelderen. Ze dansen en ze springen. We boffen echt met het weer. Je hoort een geluid op de achtergrond. Heerlijk. Dat is carnaval, dat is vastelavond. Zo hoort het te zien, zo moet het zien. Als je zo'n wagen ziet van de jeugd Carnaval in Oelderen. En je ziet de oude prinsen van de jaren 60, 70 en 80. En die zien zo'n wagen, dan zien ze gewoon jaloers op deze prinsenwagen. Zo'n prinsenwagens hadden ze vroeger niet. Dit is wel niet zo schitterend, dit is geweldig. Kijk zo mooi, alles draait, alles beweegt. Het is onvoorstelbaar. De dansmarietjes staan in het midden te springen. Onze prins gaat vuur op in de strijd, doet met, hij springt met, daar komen ze door de knieën en dan in één keer overeind met de handen. Kom op jongens. Prins Kevin is het, Prins Kevin van de Spurriebuck. En achter die Spurriebuck en die koe hebben ze nog steeds. Die hebben ze op de achterkant zitten, ik zie ze nou pas. Het is iets gemoderniseerd. Maar het is wel een vette koe. En volgens mij staat er de stier neer van ook nog, dat kan ik niet zien van hieruit. Maar ze zien toch weer een idee trouw gebleven. Het blieven Spurriebucken en ze blieven trouw aan hun koe. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Jongens, 11:15, niks erop. Ja, Vast erop. Dinsdag. Nepnees, hè? Nepnees. En hoe zit dat? Het meeste is gelogen. Maar het is dus nepnees. Maar als je met de krant gaat slaan, dan heb je nepnees. Oké. Kijk, en hier een klein voorbeeld. Trump afgetreden. Dan denkt je, dat is dat waar? Dat staat onder waar. Maar er staat Trump het afgetreden schoon. En dan is het wel waar. Ik zou het gewoon niet geloven wat hij allemaal vertelt. Het is gewoon nep. Ja, alles wat we hier doen. Behalve het publiek, hoor. Het publiek telt tegenwoordig met. En dat is wel waar. En begrepen ze toch allemaal langs de optocht Ja. wat nep is en niet nep? Jawel. Als je maar zegt dat het nep is, en dan kijken zo aan en denken ze, ja, dat klopt. Dat klopt wel, dat het nep is. Oké, daar komen ze, ja, nepnees. Als ik me niet vergis is dat Anne-Christine Liebrand met Sies. En dan in de trekvogels. Wij rijden deze carnaval als de beste. En dat is een jeugdpraalwagen. En dan is het dan dadelijk een schitterende wagen is dat. Echt een hartstikke mooie wagen. Ik heb geen idee waar ze vanaf komen, maar het is zo verschrikkelijk mooi. De trekvogels, wij trekken als blieën dit jaar als bierste deze carnaval door. Het zijn allemaal afgebeeld als vuur op de peert. Boven zitten hier ezels. Ja, en ze komen volgens mij, als ik me niet vergis, van het knelleke van Lierde. Een schitterende wagen. Dan komt er een stoel met de neus. Ja. Ja, mooi. Ja, dat is Lierde, kunnen zien. Echte lunchen. Die complimenten, geweldig. En dan een stel mooie verkleden. En dansgroepje. Ik kan niet zien wat ze op de plaat hebben staan. Ik weet ook niet of ze dan bij de wagen van Lierde huren. Of ze dat er achteraan showen. Mooi verkleurd. Allemaal de heel groen. Sommigen hebben een kaboutermuts op. En ik kreeg in de praalwagen in het Overbroek. Wat een grote poppenkast. Ja, dat is schitterend weer als je het kunt zien. Mooi. Hier veel werk aan besteed. Ook de kostuums die vrouwen die aan hebben, die kels aan hebben. Dus echt schitterend weer.
Wat een grote poppenkast. Dat is het ook. Het is hier een schele wazel vastelavond. En dan moet ik blijven ook nog. Het is allemaal wazel, kwad, sleut en plezier. Iedereen is gelijk. En laten we eerlijk zijn, als we dadelijk weer dinsdagavond 12 uur is slaags en we nemen afscheid van alles, dan zien we weer alles vergeten en dan bergen we alles weer een jaar op. En volgend jaar de 11e van de 11e komt het weer tevoorschijn en begint het viers weer opnieuw. Dat is traditie, dat is cultuur. Zo hoort het weer in Slimburg en zo hoop ik dat het al zal blijven. Het is hier een grote poppenkast. De hele vastelavond hangt aan elkaar van Schijlewazel. Neem elkaar niet te serieus, maar maak plezier met elkaar. Dat is de leut ook van deze jongen van het Offenbroek. De poppenkast. Ik zie dan hier klein Jan Klaasje die uitkomen en Katrijn komt eruit. Ja, fantastisch. En dan kunnen een kunstgroepje, weet benadrukken, de Royse kunst. En daar hebben we betrekking op de Royse rotondes, waar overal kunst neergezet is. En dat zien deze. Ze hebben van die schitterende langneuzen hebben ze erop. Het is echt, ja, het is echt kunst als je dit ziet. We benadrukken de Royse kunst. Dus hebben van alles hebben ze bezig. Heel kunstig groepje. Dit is ook niet te zeggen wat het voorstelt, want daar stel ik inderdaad helemaal geen zak voor. En dat moet ik zo. Hè. Kunst met een hele grote K of kunst met een kleine K. Het blieft theater. Het blieft vastelavond. Ja. Goedemiddag. Kan je nog een beetje praten of niet? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Nee. Zit het wel nog zitten? Ik weet het niet. En weet ik ook waar je naartoe moet dan? Ook niet? Wie? Goed dan, hoi hè. Helemaal in boord dit op en neer gaat in de zware storm dat de carnaval is, wat de vastelavond is. En boven zien we de Naag en de vorst en de prins. En dan hebben we de twee mechjes die er achterop staan. En anders dat de jeugdgarde met de jeugdraad van 11. Ah, het is schitterend. De boot gaat op en neer, net of het een hele zware storm is. Maar je kunt toch wel eens keer rustig vaarwater terecht. En zo moet het ook. Het knalletje zit hast. De prins zit bijna met zijn veren in de buurt. Je kan de takken aanraken. Dat had ik niet veel honger moeten zien, want dan had je er niet meer doorgekund. Als ik het liek met de kerktoren komt, je onderhand half vanwege. Zo hoog staat hij. Dus maar klein ben ik hem, maar als ik hem zo zie staan, is hij, ik denk dat je onderhand 10 meter hoog staat. Hij moet nou de muts afnemen, want anders kan hij niet onder de buurt door. Geweldig, een mooi gezicht is dat. En het beweegt en het fiebert en het wiebert en het gaat allemaal door. Ja, dan moet hij sterk bukken. En dan kan hij de muts van bijna op, denk ik. Die is nog even in de hand. Want anders werd hij bijna onthoofd. Zo hoog is de wagen. En dan krijg je een stelletje fietsers en die zien te lui om te lopen. En dan zeggen ze ook, wij lopen dit jaar de noem toch niet. Nee, ze fietsen hem. Met wat heel komische fietsen. Dat is ook moeilijk. Ja, wel leuk. Echt leuk. Zie woeper fietsen. Ja, geweldig. En dan krijg je daarachter Mark en Veron. Wij hebben een steigerplank. En die hebben ze ook. Mark en Veron hebben allebei een steigerplank tussen de bieren. Prins Martijn van Liene het Knalleke. Ik kan me eigenlijk nog niet precies voorstellen wat dat peert voor inhoudt. Ik zie de voorkant en ik zie dat er in elk geval de vorst in dat peer staat. Ja. Hij moet ook behoorlijk stevig in zijn schoen staan, want als je er vanaf dondert,
Dan maakt het toch de smak van de meter of 10, denk ik. Tot nou een stukje stevig in de schoen. En die trotseert het gevolg. Zou er wat gebeuren, kan de Raad van Baalt opvangen. Die staan rond om hem heen. Klaar, zou er wat nu gebeuren om zijn vorst op te vangen. Maar zoals het zo eruit ziet, zal dat wel lukken. Ja, het is echt een schitterende wagen. Ik ben dus benieuwd of onze Martijn ook onder de moer doorgaat, of dat zal er neven gaan. En ze spelen allemaal het liedje van Bjorn en Mieke. Dat is toch wel een geweldig succes geweest. En daar mogen we wel niet zo verschrikkelijk trots op zien hier in Venneroy, in de Rooi. De hele gemeente. Ook alle kerkendorpen gebruiken dit. Het is echt een schitterend ding. Goedemiddag. Goedemiddag, hebben we tijd voor ons? Nee. Hebben we tijd voor ons? Even veteranen. De Venneroy was los veteranen, joh. En wat konden jullie in de optocht doen als veteranen? Even zo zeggen laten kijken en laten zien dat de beker vol is. De beker is vol, bij de pletjes, we hebben geen plaats voor pletjes meer dus. En wat gaat u dan doen? Ja, vandaag weer een pletje erbij aan. Misschien we straks een extra stuk eronder gaan maken voor ons. Dat zou je best kunnen. Ik weet het niet. Met te veel veteranen zitten jullie nog? We zijn met 8 man vandaag. 8 man. Moeten blijven, ja. Een aantal vrouwen of niet? Ja, die huurt er ook bij, veteranen hoor. Jawel. Geëmancipeerd hè, wat dat betreft. Dus. Oké, dankjewel. Dan zullen we even een vrouw interviewen. Hè? Dat doen we even. Gewoon bij de rij nog. Ja, dat was al het veteranen. Ik kan van hier niet zien wie het allemaal is. Maar dat is een redelijke groep. Man of 8, 9 denk ik, misschien ook wat meer. En ze vendelieren met de Pielhaarsvlag. Net of het koud kunstje is. Ze zien verschrikkelijk mooi gesminkt allemaal. Het ziet er verschrikkelijk mooi uit. Hele mooie strakke groep. En ontiegelijke mooie peksjes hebben ze aan. Maar het woord zelf al veteranen, dus ik denk dat niet dat ze van de jongsten zien. Maar ik kan het niet zien van hieruit. Maar het valt volgens mij nog wat met als je goed beter kijkt. Volgens mij zien ze allemaal niet zo oud. Ik denk dat het geen echte veteranen zien. En dan krijg je Melissa. Wij bakken er niks van. De grote op Meerselen. Wij bakken er helemaal niks van. En dat is natuurlijk geënt op het televisieprogramma. Ze komen uit Meerselen. Ik denk dat ze, als ze Meerselen metgenomen hebben, dan zeker een of andere dikke prijs gehaald hebben. Want het ziet er fantastisch uit. Wij bakken er niks van. Mooi. Heel mooi. Ja. Meerselen, blijf Meerselen. Zagenwetters zijn er overal. Knap. Hier de grote groep. Echt mooi. Trek nog steeds op mijn neus voorbij. Zo'n grote groep is dat. Ik zie dat er ook nog wat kleine Meerse kinderen bij doen. Kleine zagenwettertjes. En wat grotere zagenwettertjes. En hier de grote zagenwettertjes. En wat andere zagenwettertjes. Al bij Jan. Schitterend. Hoe dat hier weer voorbij trekt. Ja. Complimenten jongens en merkjes. Geweldig. En dan zie ik in de verte, aankomen, een veugelblaas en gezucht, zien we allebei opgelucht. En dat zijn de zusjes van Verstegen. Na veugelblaas en gezucht zien wij allebei opgelucht. Ze zitten vol blonnen. En dat is inderdaad hier verweerd geweest om al die bloedekens opgeblazen. Dan zullen ze wel, ik denk niet van meer gedaan hebben. Ik denk dat ze van de rest van de hele dag mee bezig zijn geweest als ze dat allemaal met de mond hebben om te blazen. Dit is het dweilorkestjaar en die gaan naar de tap toe. Als dweilorkest naar de tap toe. Geweldig. Er komt in principe geen muziek uit, maar dat hoef ik niet. Het is leuk, het is geile wazel, het is een vastelavond. Klasse. En lol hebben ze. In de plaats van te spelen zingen ze. Ja, daar komen ze aan. Bijna voorbij, ik heb ze nog helemaal in beeld. Ik ben werkelijk benieuwd of er ook werkelijk een toon van muziek uitkomt. Volgens mij hebben ze die dingen al hier voor de show bezig. Nee, daar komt echt geen geluid uit. Helemaal niks.
Maar dat is wel mooi. Kleurrijk, fantasierijk. Hier veel aandacht in de kostuums besteed. En dan kunnen de dorp of Vloedhof. Wij bouwen aan een mooie optocht. En dat is ook zo. Schitterende, hele grote groep. En ik denk dat die ook uit Meerselen komen. Ik weet dat niet zeker, want er staat er niet bij. Maar omdat het allemaal nog Meerselen is. Fantastisch, wat een groep zeg. Ze bouwen dat met Lego's die allemaal aan elkaar. De ene het eindstukken, de andere tussenstukken, de andere het met 5 pionnetjes, de andere met 6 pionnetjes, verlengstukjes, geel, rood, groen. Ja, dat is geweldig. Ze worden nog wat dichterbij gehaald en het ziet er echt fantastisch uit. In het midden een bruidspaar. De bruidegom. Met daarvoor een bekkerke. Dat is natuurlijk voor de bruidstaart, dat huurt erbij. Ja. Ja, als dat echtpaar echt aan de toekomst gaat bouwen, dan krijgen we iets geweldigs. Echt mooi. Dan hebben we de Lego Prins ertussen lopen en achteraan het sluiterijen. De gelederen sluiten. En de kunstschilder loopt erbij. Die geeft links en rechts en likverf. Ja, en dan doen we het weer. De jeugdcarnaval, de jeugdzagenwetters van Meerselo, de jeugdprinsenwagen. Daar komen ze aan. Dit is wel een hele erg lange wagen. Oh. Schitterend. In ieder woord schitterend. Alles beweegt, alles springt wat erop staat. Prins, vorst. Vuur hebben ze erop staan. Meerselen, blieft Meerselen. En 2 kleine veerkeltjes. Klein, omdat het natuurlijk de jeugdprins is. En de jeugdvorst. Met de jeugdraad. Wat dat sprietjes hebben ze bij je. En dan kunnen hier een grote groep dadelijk. We hebben de poppen aan het dansen. Hier een mooie groep is dat. Ook met de kleuren van de vastelavond. Rood, groen en geel. Tot de gezichten toe. En ook de muziek van de jeugdprins danst en springt en host iedereen met. Vastelavond is een feest van emotie. En mooi. Ook zagenwetters. WhatsApp. Dus voor deze afstand helaas niet te lezen wat er allemaal op staat. Dat vind ik hier heel erg jammer. Schitterend. Ja, en dan kregen we langzaam maar zeker toch in beeld de prinsenwagens van de zagenwerkers met vorst Ruud. Onder het liedje van Ruijse Hazen. Ook een bekend nummer onderhand. Klassieker geworden dat liedje. Geweldig mooi. Ook ze strooien rijkelijk met confetti. Ja, daar gaan ze weg. Daar zien we hier de zaak op neer gaan. Schitterend. Ook kan ik niet zien van hieruit wat ze precies voorstellen. Ze hebben een vangnet bij hier of iets dergelijks. Of ze zien op vlinderjacht, zou je ook kunnen. Dat ze vlinders aan het vangen zien. Wij hebben de uitslag. Aha. Wij hebben de uitslag.
Marty en Mario en Marja, wij hebben de uitslag. Ja, nou zie ik het. Ja. Die ertussen zitten, dat zijn de mannen en het zijn mannen die vlinders vangen. En dat zal wel lukken hier, denk ik. Ja. En volgens mij zitten er een paar Al-Prinsen mee, Huub Jansen volgens mij. En ik zie, denk ik, dat er Ton Alders ook mee zit. Ja, dat klopt. Ja. En hier het laatste stuk kunt er voorbij. Het laatste stuk kunt er voorbij. En dan krijgen we luister maar goed. Het duurt maar even. In het dachtele veulen. Ah, dat is schitterend zeg. Jezus, mama mia wat mooi. In het dachtele veulen. Luister maar goed, want het duurt maar even. Joekskapel, luister even. Ja. En achter dat Joekskapelletje van het dachtele veulen, daar komt de Prinsenwagen dat ze weerga die kent. Hij komt er de nok van onvoorstelbaar van het hoogte. Nou, ik ben beneden, heeft het allemaal goed gehad. Het is in elk geval een geweldige wagen. Ik zie de wielen rondgaan, het is ook echt een wagen. Confetti-kanon gaat weg. En de wagen dat misschien wel 30 meter lang is. En geweldig. Die jongens van Positief, die hadden dit jaar een winnend liedje. Positief. En dat spelen ze dan ook natuurlijk. Hè. De nacht staat vuur op. En dan de rood, complete rood, de vorst achter de dag. En de prins aan de andere kant. En de rood met de... Lijkt me heel kunstig om hierin te sturen. Zo'n wagen, zo'n lange wagen. Maar het is onvoorstelbaar hoe ze het klaar krijgen. En de leus, die gaan de boer op. Geweldig. 20. En ik de houtknallers. Bij Schoer Oosterleven. Ja, bij Schoer Oosterleven die doen niet veel. En dan tikken ze de krop. En dan hebben ze het waarschijnlijk. Maar die vrouw die schoor er echt doorleven. De kels. Ja, daar komen ze aan. Wij halen alles uit de kast. Nou staat de wagen even stil en nou komt hij weer. Ja. Daar komt hij. Wij halen alles uit de kast. En daar zie ik in de verte de wagen aankomen van de Pielreuzen uit IJsselstein. En dan krijgt de jeugdprins Lau de Nurste. En dan steven ze het 5 keer 11 jaar bestaan van de Pielreuzen. Oh, dat Lauke dat staat al met een meter of 10, 15 hoog. Dus een schitterende wagen. Onvoorstelbaar van de mooie wagen. Ja, ze steken elkaar met een loef af. Oostrum, Dachtele Veulen. Ze doen het er maar om. Dus elk jaar weer een strijd tussen de kerkdorpen. Schitterend weer. Het 5 keer 11, de Pielreuzen.
Oh, vooral me af hoe we die buurt kunnen, dat zal wel lukken. De Nerster er boven mee. De Prins te nemen. De Vos zit nou hospitaveren in de struik. Jeugdprins, Lau, de Nurste. Ze vieren het jaar in zijn het 5,5 jaar jubileum. De Pielreuzen. En als ik me niet vergis, komt daar de Steven aan. Die waren er in 1980 ook al onderhaald, de Steven. Elk jaar een schitterend act hebben ze. Ik denk ze tegen Jat hebben dit jaar was het ook in de ijstent. De ijstent daar over het Zenuwsplein, over het Lauwplein. Daar stond de schetsbaan, daar stond de grote ijsbaan. En er waren curlywedstrijden. En ik heb begrepen dat Steven er ook al met gedaan hebben, maar ze hebben zich net niet gekwalificeerd voor de Olympische Spelen. Anders hadden ze nou in Korea gezeten. Maar dat neemt niet weg dat ze het toch weer op een schitterende manier doen. Ja, het gaat goed. Wat is er overal, jong? Vertel het eens. Waar geziet of waar gewerkt, het is overal wat. Kijk, ik doe het niet meer zo hier veel, ik heb er de witte aan. Lekker hagelwit. Maar of je dan van Gordon hebt, of van Max Verstappen, of van de Verkersboer. Waar geziet of waar gewerkt, het is overal wat. En heb je al veel bid gemaakt wat is? Nou, meer wat als wat ik metgemaakt heb. Ik maak eigenlijk al dag wel wat met. En ik ook wel wat met. En om in een optocht maakt ook van alles met of niet? Dat is het prachtigste wat er is. Alleen die mensen hier hopelijk plezier te geven. En straks kijk kapot naar huis. Dat kan het verschillen. Dat is het mooiste wat er is, toch? Het mooiste wat er is. Vastavond of niet? Veel plezier nog. Zo is dat, dankjewel. En volgens mij is dat Herman Zegers. Maar ik weet het niet zeker. En dan kun je Sneeuwwitje gaat trouwen, maar ze weet nog niet met wie. Dus als er nog liefhebbers zien, die moeten ze dan vandaag melden. En dan liefst voor 4:30, want dan is de opdracht afgelopen. En Sneeuwwitje zoekt nog, moeten samen met de 7e werken. En ze zoekt nog een event. Of een mooi manneke, een mooie dwerg, maar ook. En achter het Sneeuwwitje zoekt een mannetje. En wie ze gaat trouwen, weet ze nog niet. En dan komen de Pielreuzen aan. Hun grote wagen, een prinswagen van de Pielreuzen. Met bovenop Jelle de Nurste. Ja, daar komen ze aan. Wel rode neusjes van de kelt, want ik denk dat boven behoorlijk fris is. Maar ja, als je er bovenop zit, dan kun je er ook zo niet af, hè. Ik heb het zelf bij in de leven ondervonden, dat ik naar het toilet moest, maar dat is een probleem. Want je kunt niet even in de optocht naar onder klimmen. Maar ook zij komen onder de klanken van 1000 sterren, komen hier de Pielreuzen met prins Jelle de Nurste voorbij trekken. Met zijn prinses Neverlich. De nar aan de ene kant, de vorst aan de andere kant en boven in het midden prins Jelle met zijn prinses. En nu krijgen we een groepje. Rooi, biestig mooi. Rooi wat ze nog heel mooi. Schitterende heur hebben ze, echt fantastische heur. Met HRD. Maar de mensen hier al trots op die heur. Allemaal vanmiddag naar de kapper geweest. Ja. Rooi, bierstig mooi. Schitterende heur allemaal. Allerhande kleuren van de regenboog. Geel, groen, paars, blauw. Rooi. En dan kregen we de Pielgenders.
schrik niet, de Pielgenders van Rooi. En die zien Pielgender neutraal. Dus die maken geen onderscheid tussen manneke, vrouwken of gender. In de Piel is iedereen gelijk. Ja, ze hebben een neutrale wc. Half vrouw, half manneke. En dan kregen we een of ander die dus midden. CV de knudden. Nee, knuffelen. We hebben bezig voor een schik in een zeetje. En dan kregen we kalsen. De schaalse knuppels. Met prins Ivan de Eerste. Ja, ook dat was dan op zijn hoogtorentje. En dan heb ik mijn twijfels over of hij dadelijk met zijn prinses hier onder die buurdeur kan hier met het gemeentehuis. Al het gemeentehuis. Hij zal zich misschien moeten bukken, ik weet het niet. Er staan er een drieën boven in de kop van een hele grote kop. Onze prins Ivan de Eerste, zijn prinses te leven. En daarneer staat de grote vorst van de Schaalse knuppels. Heel erg leuk, heel erg mooi. En het motto is dit jaar, luister allemaal even goed. Carnaval vieren zit ons in het bloed. Dit jaar gaan we met z'n tweeën weer op en zetten de wis op zijn kop. En zoals kent de wet, de wis in het gemeenschapshuis in Kaaselen. Prins Ivan de Eerste. Optocht. Nep optocht. Het hiet liefst 11. Oh, oh. Aha. Ja, ja. Daar gaat Ivan. Prins Ivan. Van de Schaalse knuppels. Geweldig weg. We hebben paraplu's bij hem. Of die paraplu's nou zien voor de regen of voor de zon, ik weet het niet. Maar ze zien nog steeds in hun nopjes. Voor nop in rooi zien ze. Vol nopjes. En dan zie ik een hele bende rook voorbij komen. En er is op dit moment nog niet te veel te ontdekken wat het is. Maar het ziet er wel verschrikkelijk. Het ziet er heel erg uit. Wat zien ze er op Landoon? Ze ontvoeren er iemand geloof ik. Ze nemen hem met. Wat gaat er gebeuren? Het is niet wiet of ze iets dergelijks hebben. En dan bedoelen ze geen wiet van de koffieshop. Ja, ja. En weer ons sterren komen er weer aan. Het blieft. Ja, het zijn de sterren die stralen. Ja, geweldig. En dan komen er weer van die fietsertjes aan. Voorop en achterop op de fiets. Voorop en achterop op de fiets. Oostrum komt er nou aan voor mij. Oostrum, de kerklingels. Daar heb ik al een hele speciale band mee. Niet de andere te kort te doen, maar mijn moeder was een echte kerklingel. Die kwam bij Oostrum. En dit jaar is ook een heel speciaal jaar. Want een achterneef van mij, Roy de Klein, is daar prins. Ik vind het geweldig om dat nog te weten mogen maken. En van hieruit, vanaf het oud gemeentehuis, dat even mogen toelichten. Muziekvereniging Oostrum, de Harmonie. En Katrien Leune en Veulen de Heide, samen om 100 jaar Harmonie van Varen. Die komen allemaal voorbij zetten hier. Geweldige klanken, heerlijk. Wat een stemming, wat een stemming. Fantastisch. En daar komt ook even voorbij fietsen, vuur op. Vuur erop, achter erop.
Ja, schitterend. Wat een stemming zit erin, zeg. Schitterende stemming. Oostrum sluit dit jaar af van de optocht en we zijn er ook bijna aan het einde gekomen. Hier komt Prins Daan met zijn gevolg. En dan hier de kleine vorst hebben ze ook nog bij staan. Geweldig is dat om te zien. Komen de gasten Hensbulen voor. Oostromse wagen, blijf nog even stilstaan. De Hensbulen met Stef. Prins Stef Koenen. En hij is nou even in beeld. Zit een beetje door de wagen gekomen net. Maar is zien de Hensbulen. Met Prins Koen. Koenen, Prins Koenen. En met de voornaam uiteraard Stef ten Eerste. Hier komt hij voorbij. Ja, dan is hij. Stef ten Eerste, Stef Koenen van de Hensbulen. Met zijn gevolg. En dan vast achteraan. Daar zit Prins Daan van de jeugd van de Kerkklengels. Wat een lawaai, jongens, dit is niet te filmen. Dit is onderweg allemaal een beetje opgehupt, denk ik. Maar het is prachtig wat een wagens. Voor de prinsen zul je jaloers zien, grote prinsen, als ze al volwassen zo'n wagen zullen hebben. En moeten kijken hier wat de jeugd hier redt. Oostrum toe. Ja, geweldig. Alles gaat naar Oostrum toe. Op naar de Kerkklingel. En door de verte zie ik dus de Kerkklingel komen. Onze prins Roy de Klein. Met zijn prinses samen. En daartussen de jeugdprins Daan en de grote prins van de Kerkklingel, Roy. Daar zitten de zwaampjes. Ik zag wel hetgeen aan mijn cup kikt. En die zitten tussen die twee wagens in. En die hebben de cup bezig. Ja, daar komen ze. En daarachter komt bierstig veel volk. Zoals gewoonlijk. Elk jaar trekt de Vennerijse optocht verschrikkelijk veel volk. Een schitterende wagen. Zij mogen als afsluiting dit jaar hier komen. Dat ze vorig jaar de Vierlaars Cup gewonnen hebben. Ja, daar hebben we hem. Nou krijgen we hem heel goed in beeld. Ja, dat is hij. Prins Roy de Eerste van de Kerkklingel uit Oostrum. Ook dit weer een fantastische wagen, een soort postkoets waar ze opstaan. Het is gewoon weer geweldig als je het ziet staan. Ja, dat zien ze dan, de complete rood van 11 van de Kerkklingel van Oostrum. Met vuur op, Roy de Eerste. Ja, dus mooi vorst eronderin. Alles draait en beweegt weg. Ja, dat is hij. Dat was het. Pielhazen, Pielazenne en vastrouwensvierders van de gemeente Venray. Dit was het eind van de optocht. Daarna kunnen natuurlijk heel veel volk, elke feestje vandaan, bom vol. We kregen straks de prijsuitreiking. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het beluisteren. En ik ga je nou heel snel naar het Altwiese Griezenval, wat ik dadelijk ga presenteren. Bedankt allemaal.